Nou, je kent nooit wat jongens, no? Maandag is bij dicht. En dinsdag en woensdag is begin om 4 uur. En donderdag is het vrijdag 4 uur. En s'nachts begin om 1 uur. Om 1 uur? Ja. En dan ben ik om 8 uur klaar. En dan ging ik op bed. En dan kon ik er alle uren weer aan en dan heb ik weer kaart. Je doet de zaak tegen met jouw vrouw. Ja. Waar is die nou? Hier laat naar bed. Nou, die roep ik om zo'n uur, of ja, ik het even zo'n en dan komt ze eraan en dan doet hij de winkel en zo wat heen. Het spijt hand, ja, om het, nee, dat had een mooi beroep voor. Maar nu is het klaar. We hebben maar het plan maken om op te houden. Je kent fysiek nou nog wel aardig doen, maar je wordt wel ouder natuurlijk. En, mijn huid hier toen kwam ik thuis te werken. Hij kreeg wat lichter en nou ja, dat heb ik dus net. Ik word dan 60, had ik stapje, 19 in april. Ja. Dat is op het sneeuwen, om mooi de arm op te houden, krijgt voor de peeske, stille zaterdag. Nou, dan wordt het hier stil.